Jordy van der Hoop, welkom. Assistenttrainer dit seizoen van Weijen 92. Weijen wint met 2-0 van Albatros. Wat is jouw commentaar op de uitslag? Nou, ik denk een lastige wedstrijd. Een Albatros dat met 11 man achter de bal gaat verdedigen. Heel compact houdt. Maken we wel vaker mee in de competitie. Maar ik denk dat het vandaag een stukje moeilijker was. Omdat we in balbezit slordiger waren dan normaal. Maar ik denk uiteindelijk wel een dik verdiende 2-0 overwinning. En vooral het compliment aan de ploeg omdat we geen kans hebben weggegeven. En nou, dat is een mooie overwinning. Jordy, je bent als zoon van de trainer bij dit seizoen ook een soort van stagiair bij het eerste. Hoe heb jij tot vandaag, zeg maar, dat allemaal ervaren? Nou, heel goed. Een mooie samenwerking met mijn vader, met Laurens. Een hele mooie groep. Een groep die toegankelijk is. Een groep die open staat voor feedback. Of ik het nou ben, of Laurens het is. Of mijn vader het is. Ja, dat is voor mij heel makkelijk werken. En daar geniet ik elke training en elke wedstrijd van. En zolang de groep blijft lopen in combinatie met resultaten, dan zit ik hier op de goede plek. Op zaterdag doe je natuurlijk zelf ook een team. Kun je daar ook iets over vertellen? Wat voor team is dat? Nou, ik ben trainer van Kolmsgaten A1. Dat is een eerste klasser bij mij om de hoek. En ja, daar ben ik op maandag, donderdag en zaterdag druk mee. En dan kan ik dat mooi combineren op de dinsdag bij Weijen en op de zondag bij Weijen. Okay. En zit je daarnaast nog op school of werk je? Ja, ik ben student derde jaar voor sport en bewegen. En via daar volg ik ook de cursus TC2. En ik ben wel lekker druk bezig. Dus weinig vrije tijd op dit moment? Ja, gelukkig heb ik overdag een rooster waarin ik wat vaker vrij ben. Dus dan kan ik het goed combineren met de opdrachten voor school, voor TC2. Allemaal dat soort dingen uitwerken. Maar ja, ik ben wel bezig. Even terug naar de wedstrijd van vandaag. Ik heb eigenlijk gezien dat de laatste weken best wel wat blessures zijn bij de ploeg. Maar toch weten jullie wel de juiste opstelling te maken of voldoende mensen bij de groep te hebben die eigenlijk die openstaande plekken wel weer overnemen. Ja, ik denk dat onze grote kracht is dit seizoen. Daar waar andere ploegen een mannetje of 14, 15, 16 hebben, hebben wij echt een groep van 21 man. Waarbij het ook echt zo is dat wij echt 20 volwaardige selectiespelers hebben. Nou, nu zie je op het moment dat Ricardo wegvalt, dat Kai wegvalt, dat Douwe wegvalt, dat Bas wegvalt. Ja, daar hebben we nog genoeg mensen om uit te putten. En als je dan ziet hoe die jongens dat ook invullen, ondanks dat ze misschien in de eerste paar weken niet de eerste keus waren. Ja, dat is precies waarom wij bovenin staan. Dat het leuk is dat we voetballen. Maar als iedereen zich daar zo in betrekt, op het moment dat ze daar moeten staan, dan is dat genieten voor ons als staf. Ja, vorig seizoen heb ik deze wedstrijd ook gezien. Toen was Ricardo Heerding volgens mij goed op dreef en scoorde volgens mij 2 of 3 keer. Je ziet dat je dan nu misschien wel wat minder doelpunten maakt. Maar er worden wel voldoende kansen gecreëerd. En dan door verdedigers als doelpuntenmakers afgemaakt. Ja, en dat zie je ook bij onze doelpuntenmakers. Bij het lijstje van wie er dit seizoen allemaal gescoord hebben. Het middenveld heeft gescoord, Nick scoort, Tjerd heeft gescoord, Marijn heeft gescoord, Ricardo heeft gescoord. En dat is ook onze kracht. We hebben niet één kwaliteit. Ja, kijk, Ricardo heeft er 8. Maar we hebben ook Marijn met 5. We hebben Tjerd die heeft gescoord. Dus we hebben een groep die op elk moment en door iedereen kan scoren. We kunnen standaard situaties scoren. De 1-0 vandaag, vorige week 3. Ja, en we kunnen er ook 5 maken tegen Activia en fase uit normaal voetballend spel. En dat is waarin we wel als ploeg veel mee bezig zijn, maar ook tot nu toe goed uitvoeren. Oké. Okay. Nou, komende week staat er ook een bekerwedstrijd op het programma. Wordt er daarna op zondag gespeeld of zijn jullie vrij? Nee, we spelen op zaterdag en dan kunnen op zondag de pootjes omhoog op de bank. Helemaal goed. Heel veel succes. En nu een kwart van die competitie eigenlijk voorbij is. Je staat bovenaan. Wordt er dan ook een doelstelling bijgesteld? Of blijft die staan? Hè? Wat ik met Hans heb besproken, zeg maar, dat hij zei van nou, we willen eigenlijk dit seizoen met de bovenste meedraaien. Maar nu sta je bovenaan. Wordt het dan bijgesteld of blijft het gewoon staan? Nou ja, in principe is het bovenin meedraaien en daar sta je. Je staat nu bovenaan. En ik denk dat elke speler, maar wij ook als staf natuurlijk de ambitie hebben. Ja, sta je eenmaal bovenaan, ja, dan moet je dat ook willen behouden. En daar trainen we voor, daar spelen we wedstrijden voor. Dus ja, doelstelling hoeven we niet bij te stellen. We staan bovenin, dat willen we. En nu is het aan ons om daar te blijven staan bovenaan.